Ik voelde me echt machteloos. Ik kon alleen wachten. Er was niks anders wat ik kon doen. Wachten is voor mij grotendeels eenzaam. Het was echt een grote vechtpartij in principe. Ik wil gewoon verder met mijn leven en op deze manier gaat dat gewoon niet. Ik wist eigenlijk niet veel meer. Ik kon eigenlijk niet meer gewoon normaal denken. Ik was veel te veel met de problemen bezig die om me heen waren. Ik kon niks echt groots ondernemen. Ik had een sociale angst. Ze hadden me kunnen vragen waarom ik deed zoals ik deed. In plaats van mij te straffen voor de dingen die ik deed zoals ik ze deed. U vraagt aandacht voor wachten. Wachtlijsten. Met wachttijden. Wachttijd, 50 keer de afstand van de Tour de France fietsen. Wij zijn verbijsterd. Geweldig, Thijs. Lang gewacht op je trofee, het stalen ros van harte. Ja, hij zegt wel ja. Ik kan je niet helpen zo, maar ik kan wel luisterend oor zijn en dat is al fijn. Sprake zijn nu ook weer de bezwerende spreuk, volgend jaar zal alles anders zijn. Dat is iets waar ik mezelf namelijk altijd, wat ik mezelf altijd namelijk voorhoud. Heden ten dagen verkanker ik mijn leven.